De Noordervaartsluis in Dokkum is al jaren boeten werking. Dit is grote ergernis van de werkgroep Skip in uw Vjerten. Karl-Luker Douwe-Streekstra zet hem intussen zo'n zo'n hierin om de sluis op te knappen. Maar er zit net een soort schat in de zaak. Op het ogenblik wordt er dus een onderzoekteam opzet om de haalbaarheid en de uitwerking van deze sluis uit te werken. Er is schijnbaar wel geld voor uitlutsen, maar ja, we moeten verder onderhandelen om dit klaar te krijgen. Het is belangrijk voor die dorpen. En die dorpen die willen ik graag naar Dokkum toe. Ik wil zeggen, met stadsfeest, dat zou ik met bootje aan de ziel lezen kennen. Net alleen dat, maar er ben ik een heel grote bedrijven in dit gebied die er ook belang bij hebben. Dus er is mogelijkheden genoeg om dit gebied weer in orde te krijgen. Het project kiest wel een levensmissie nemen van Streekstra, want de sluis zit hem tegen naar het hart. Het komt misschien een beetje fel hoor, maar het is een oudheidkundige sluis. En ik ben hier groot geworden in dit gebied. Ik ben vlak bij de watertoren, daar hebben wij altijd wennen. En ik wie met ons heid in dat gebied altijd een heel grote te visken. En dat leidt eigenlijk in de verdomhoeken. En terwijl aan het toerisme moet onlutsen worden in deze tijd. We willen alle jaar eruit, willen we genieten. Dus daarom ben ik dus gevel op. Het is niet alleen een mooie bootjevaarderij, maar het is economisch is dat een hele impuls. Streekstra hoopt dat de sluis gauw weer werkend maken wordt. Maar dan gaan we nog terug. Want ik wil de vinger aan de pols houden, maar wat me net zin is, ik baan erin.